Wat een dag uit en hebben we het volop naaisimmer waar. En is het een beetje dieselig goed veld, een beetje vochtig, maar dat past ik bij de tijd van het hier. Schitterend waar, morgen ik nog een naaisimmer dag. Maar voor de boeren, ja, te min droogte, want vrijdag en sneeuw ruimt het alweer. We zullen het dus op een rietje zetten. Joen nog vrij warm, vannacht 10 tot 14 graden, flink opklarings, misschien hier wat damp waar en rijstig waar. De wind zwak ontmatig en die komt uit zuidelijke richtingen bij. Morgen, eerst zinnen. Letter staan gewoon wat meer bewolking, maar het blijft nog droog want in de junta. En we hebben toedaag nog altijd nu naaisimmer temperaturen. 19 tot 21 of 22 graden. En de wind nog altijd in de zuidelijke richting bij en die is zwak of matig. Dan de juntijd. De nacht meer en meer bewolking, in de nacht reën. Soms maar een buiig karakter en komen ze op tonger. En dan vrijdag sneeuw en sneeuw. Beginnen we om met temperaturen om bij de 14 of de 15 graden heen. Het wordt koel, flink koelerik, maar we krijgen buien en daartussen toch regelmatig de zinnen. Want ik heb erop dat we sneeuw vooral ik flinke droge perioden ha. In de juntijd ik droeg waar en sneeuw ik werd droge perioden. En dan de wind die helpt wel wat aan. Die zo vrijt wel eens tijdelijk krachtig onthut werken, maar dat spant er nog een beetje om. Misschien wel stwarmig van vrijt op sneeuw. We maken morgen maar weer even in het waarsjen.